dat je er weer bij bent. Ik ga je deze week meenemen naar onze moestuin. En we gaan het helemaal anders aanpakken dit jaar. Dat ga ik je ook laten zien. Ik ga wat dingetjes nieuw doen. En ik ga er ook voor zorgen dat er wat meer systeem in komt. Want daar heb ik echt veel behoefte aan. Want vorig jaar was het vrij rommelig. Wist ik uiteindelijk niet meer welke planten ik allemaal had staan. Ja, dus ik hoop dat je het een leuke video gaat vinden. Vergeet de video niet te liken. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, doe dat dan even. En nu Chubby. Oh, moet ik van buitenaf even duwen? Ik weet niet of dat gaat. Dan kunnen we deze Dan komt hij hoger. Ik denk dat dat wel fijn is. en dan moet hij hierop steunen en daarop steunen. Dus hij moet net even langer zijn dan deze maat. Of wil je hem nou helemaal door hebben? Ja, dus dat kan wel. Ik weet niet of hij hem erin krijgt. Oh ja, nou ja, daar kijken we eventjes. Nou, we zijn vandaag in de kast bezig geweest en ik ben echt super blij met hoe het er nu uitziet. We hebben de tafel en de open kast die ik daar heb. Die hebben we eigenlijk omgewisseld. En je zou denken van, nou ja, wat levert het dan op aan ruimte? Maar doordat we dat hebben gedaan, konden we in één keer hier een extra bak plaatsen. En, even kijken, hier achter mij ook een extra bak plaatsen. Ja, het klinkt misschien gek, maar we hebben er extra ruimte aan overgehouden. En we kwamen op het idee om hier een plank tussen te maken. Plus we wilden er eigenlijk nog eentje lager doen, die wat breder is. En dan heb ik wat meer ruimte voor mijn zaaigoed. Dus daar ben ik ook super blij mee. Ja, we gaan zo meteen lekker bij iemand uit eten. We gaan naar vrienden toe. Dus we hebben het wel eventjes gezien voor vandaag. Het wordt nou ook in één keer een stuk kouder, want het was super lekker weer. Het was uiteindelijk 25 graden in de kast. Zodat de jas inderdaad uit konden. Maar ik ben blij met het resultaat. We zijn de kast opnieuw aan het inrichten. We hebben hele mooie planken gemaakt, zodat we meer ruimte hebben om het zaaigoed en zo op te zetten. Ik ben een hele hoop plantjes die nog in de kast stonden, onder andere wat kolen en snijbiet,
die ben ik nu in potjes aan het zetten. En we zijn wat dingetjes aan het verplaatsen, zodat het weer wat goed ingericht is. En strakjes gewoon alle planten weer in de kast kunnen. Maar ik ben wel tevreden hoe het eruit komt te zien. Het ziet er echt netjes uit nu. Er staat een ree in de tuin. Oh, nou hoort ze me praten. Nou gaat ze echt weg. Omdat ik begin te praten, ging ze weg. Je hoofdje achter de deur. Je staat er boven, hè? Met het rondjes lopen en kijken of er die boerenkool eten. Grappig. Ja, maar ze zagen mij hier wel staan. Dat kan wel. Dan is het toch zoiets van, ik heb wel honger, ik wil eigenlijk wel verder met eten. Maar wat gaat die rare vrouw daar doen? Zo zat ze steeds aan te kijken. Maar het is wel leuk, want ze worden wel brutaler. En Richard die gooide inderdaad appeltjes in de tuin. Daar zal ze straks nog wel voor terugkomen. Maar ja, dat vond ze dan toch wel iets te spannend. Dat is wel heel erg leuk. Ik heb 2 dagen geleden een kleine flapoperatie gehad in mijn mond. Er zat namelijk een ontsteking boven een hele oude wortelkanaalbehandeling. Die moest behandeld worden, waardoor ze dus tandvlees hebben opengemaakt. Nou ja, ik zal je alle details besparen. Maar ze moest dat in ieder geval schoonmaken. En dat is de reden waarom het misschien nu een beetje gek uitziet. Kijk, als ik lach. Gaat mijn lip wel niet mee. Het is een beetje dik, waardoor het niet allemaal eruit ziet zoals normaal gesproken. En we gaan straks even naar de IKEA, want de vorige keer dat we in die IKEA waren, hadden we dus geen afspraak gemaakt. Dat hebben we nu wel gedaan. Dus we gaan nu voor de keuken en hopelijk kunnen we hem dan wel bestellen. Dus dat is in ieder geval wat we vandaag gaan doen. En we gaan nog even in Kalmar voor Vlinde een ID-kaart aanvragen. Want zij heeft nog een idee. Dat had ze toen ook niet nodig. Maar dat is nu toch echt wel nodig. Want er zijn bepaalde dingen die zij gewoon niet kan zonder haar ID-kaart. En dat is ook wel grappig, want in mijn vorige video vertelde ik daarover. Dat waren namelijk 5 redenen waarom je niet naar Zweden zou moeten emigreren. Ik zal hem hierboven even delen. En dan kan je zien wat ik daarmee bedoel. Maar daar heb ik het ook over de ID-kaart, de bank-ID. En die kan je dus pas aanvragen op het moment dat je een Zweedse ID aanvraagt. En die kan je namelijk alleen maar weer aanvragen op het moment dat je een persoon hebt. Het is nu, even kijken, bijna 43 graden hier in de kas. Eigenlijk een beetje te warm. Maar als de deur open doet, dan gaat hij weer heel erg heen en weer waaien. Dus dat is ook niet een optie op dit moment. Maar ja, we zijn zo goed als klaar. Ik ga mijn eigen zaaigrond maken dit jaar. We hebben namelijk zaaibakjes van die zaaitrays besteld. Het zijn ongeveer de gelijke maten als de Charles Dowding bakjes. Hij heeft dat toen zelf ontwikkeld. Er zitten hele grote gaten onderin voor betere beluchting. En dat de wortels zeg maar beter hun weg kunnen vinden naar beneden. Maar hij gaat er eigenlijk van uit dat je een heel kleine ruimte hebt waar jij je zaailingen in doet. Om ervoor te zorgen dat hij dus toch voldoende voedingsmiddelen hebt in dat kleine bakje. Zodat hij daar langer in kan blijven staan. Is het belangrijk dat er toch wat compost in gaat. Maar het moet ook nog een keer een klein beetje water vasthouden, maar ook wel weer heel erg luchtig blijven, dat het weer niet te nat wordt. En daar heb je een speciale samenstelling voor nodig en die ga ik dus zelf maken. De spulletjes daarvoor, die hebben we besteld, heb ik nu bijna allemaal binnen. En maandag, als het goed is, komen dan de bakjes binnen. Dus ik hoop dat ik dan kan gaan beginnen met zaaien. Ik heb er wel zin in. En zeker met dit weer, het is gewoon super lekker met het zonnetje erbij.
En dan begint het echt wat te kriebelen. Dus ja, daar gaan we in ieder geval een start mee maken. Nou, ik ga opschieten. We gaan zo meteen weg naar de IKEA, zoals ik al zei. En dan zie ik je straks weer. Noten doen. Dit zijn de compostbakken die we vorig jaar gevuld hebben. Maar ik merk dat de oppervlakte eigenlijk veel te klein is. Wij hebben dit ook gebruikt voor de paardenpoep. Maar omdat daar veel meer hitte in zit, was dat helemaal geen probleem. Dus dat ging goed heet worden. Maar dit wordt niet heet genoeg. En dan krijg je geen snelle compostering. Dan duurt het eigenlijk heel erg lang. Dus wat ik nu doe is de kragen eraf halen. En dan ga ik er een grote hoop van maken die ik wat makkelijker kan omscheppen. Ik heb 3 bakken. Dus dat wordt gewoon moet even een bult worden hier. En hopelijk dat het dan nog wat beter zijn werking gaat doen. Ik heb ook nog wat paardenpoep, daar kunnen we er nog bij doen. Maar dat zit hier geloof ik al doorheen. Dan hoop ik dat het nog wat sneller gaat composteren en dat we het dit jaar in ieder geval nog kunnen gebruiken. Hier heb ik een stuk waar heel veel wormen in zitten. Waarschijnlijk is dat de plek waar heel veel bladeren zitten. En je ziet inderdaad ook nog paardenpoep. Maar ook van dit grove materiaal. Ja, dat is gewoon. Dat moet gewoon nog een heel eind. Hieronder zit een boomstronk. Daar zitten steeds dassen bij. En die is al aan het wegrotten. Dus ik doe het er bovenop. Kan er mooi verder composteren. En het is mooi tegen een stenen wal aan. Wat denk ik ook wel handig is. Vandaag ga ik de zaaigrond mengen. Dat bestaat uit 2 delen van onze zelfgemaakte compost. Deze heb ik helemaal gezeefd, zodat hij heel fijn is. Dan heb ik 2 delen kokosvezel. Dan gaat er nog 1 deel perliet en 1 deel vermiculiet gaat erbij. En dan krijg je een hele luchtige grond. Die je dus heel goed voor je zaailingen kan gebruiken. En zeker dus als je in van die kleine plugjes gaat zaaien zoals wij nu gaan doen.
Normaal gesproken zou je je plantje laten ontkiemen. En daarna ga je hem al vrij snel verpotten. Maar dat ga ik dus niet doen. Ik laat ze in deze potjes langer groeien. Zodat ze klaar zijn eigenlijk om naar buiten te gaan. Of gewoon hier in de kas in de tuin. En dan hebben ze natuurlijk wel wat voeding nodig. Want ze moeten natuurlijk nog wel een stukje kunnen groeien. Dus vandaar dat er dus compost bij zit. Ik ga beginnen met de warmteliefhebbende plantjes te zaaien. Ik zie op internet dat er al heel veel mensen al lang gezaaid hebben. Ik begin er nu pas mee. Ook omdat ons seizoen natuurlijk wat later is. Maar ik heb ook gewoon naar het weer gekeken. En ja, deze week is het gewoon weer een stuk kouder. Ze hebben ook wat sneeuw opgegeven. Maar de zaailingen gaan uiteindelijk naar binnen toe. Dan kunnen ze binnen op goede temperatuur kunnen ze ontkiemen. En dan wil ik ze toch zo snel mogelijk naar buiten hebben. Want ik heb binnen geen goede plek waar ze voldoende licht krijgen. En wat vorig jaar namelijk fout ging, is dat ik de planten veel te lang binnen heb gehouden. Waardoor je van die doorgeschoten lange sprieten krijgt. En ja, dat wil ik eigenlijk voorkomen. En dan wil ik ze liever naar de kas hebben. Mijn idee is om in ieder geval voor tomaten en pepers en dergelijke om plastic bakken te gebruiken waar ik ze dan nog in ga zetten. Zodat je een tweede kast creëert. En dan krijg je ook een beetje een eigen ecosysteem. Omdat er vocht in blijft zitten. Zodat het vocht zeg maar circuleert. Dus dan droogt de grond ook niet zo snel uit. En ik kan de hele bak ook wat makkelijker weer buiten zetten. Zodat de plant dan een beetje afgehard kan worden. Dus ik hoop het op die manier te gaan doen. Het is toch allemaal een beetje uitproberen. En ja, je kan een hele hoop video's kijken online. Maar uiteindelijk heb je een beetje je eigen lokale weersomstandigheden te maken. En daar moet ik het toch op aanpassen. En ik vind het af en toe best wel veel. En zeker omdat ik dan een hele hoop plantjes heb die ik wil zaaien. Ik heb dit jaar zijn we een beetje losgegaan ook op de bloemen. Dus ik heb heel veel bloemenzaadjes. En dan heb ik nog pepers en tomaten uiteraard. Wat heb ik nog meer? Komkommers, paprika's, kleine augurkjes. Aubergine heb ik. Meloen heb ik ook. We gaan het zien. Ik ben heel erg benieuwd. Wat ik ook wil gaan doen is zoete aardappel uitproberen om te kweken. Dus ik heb een zoete aardappel en ik heb filmpjes bekeken hoe ik dat moet gaan zaaien. Althans, hoe je er moet voor zorgen dat je daar plantjes van krijgt. Dus dat ga ik doen. Ik heb ecologische, zeg maar biologische, ecologische gember heb ik gekocht. En kurkuma. Ik ga gewoon kijken wat het doet. En zo heb ik nog wel wat meer wensen qua plantjes. Maar ik wil hier in ieder geval mee beginnen. En ja, we gaan aan de slag. Oh ja, dat moest ik jullie even laten zien. Ik ben dus naar de kringloopwinkel geweest. Samen met Esra. We waren bij een hele rommelige kringloop, laat ik het dan zo zeggen. En er lag van allerlei zooi. En ik zag dit vaasje. En ik denk, oh, dat is een leuk vaasje. Hij is vrij zwaar. Ik denk, dan kan ik die buiten op tafel zetten. En er zat wat troep in, dus dat had ik al leeg gegooid. Maar er bleef iets hangen. En ik denk, nou, dat is gewoon een blaadje of zo. Kom ik thuis, 3 keer raden wat er in mijn vaasje zit. Jakkes, dit moet ik er dus uit gaan peuteren. Gadver. Even mijn handschoenen aandoen hoor. Gadverdamme. Eeuw. Jakkes. Nou, dit is echt vies. Ja, het stinkt ook niet of zo. Het is helemaal uitgedroogd. Dus zo heel erg vies is nou eigenlijk ook niet. Maar het ziet er zo onsmakelijk uit. Nou ja, ik gooi het maar gewoon ergens in de tuin. Zo. De natuur ruimt het wel weer op. Ja,
Nou, dat hebben we ook weer gehad. Dan ga ik hem binnen schoonmaken, het vaasje. En dan hopelijk kunnen er dan deze zomer mooie bloemetjes in staan. Uit de tuin. Dat is de bedoeling. En dan hoop ik ook dat hij inderdaad niet om gaat waaien. Want wat ik tot nu toe buiten allemaal neer had gezet. Dan zitten daar bloemetjes in en dan vangt dat wind en dan gaat het gelijk om. Maar ik hoop dat deze, omdat hij wat zwaarder is, dat hij blijft staan. Dus we gaan het zien. Zo, ik heb de zeef er even bij gepakt. Die we zelf hebben gemaakt. Het is maar heel simpel natuurlijk. Maar ik ben er wel heel trots op dat we dit zelf hebben gemaakt. Dus ik ga het gewoon even uitproberen. En dan kijken hoe het eruit ziet. Zo ziet het eruit voor het zeven. En zo ziet het eruit na het zeven. En dat is natuurlijk wel veel mooier om in te zaaien. Dus ik ga hem toch even zeven voordat ik het ga gebruiken. Ik heb alles eventjes bij elkaar gezet, zodat ik een bak kan maken met de potgrond. Wat ik al zei, ik heb 2 delen compost nodig, 2 delen kokosvezel en dan 1 deel vermiculiet en 1 deel perliet. Dus dat ga ik nu even mengen. Nou, we hebben echt hele mooie compost. We hebben 2 delen inderdaad van de kokosvezel, wat ik erbij doe. Ik ga toch hier maar de helft van bij doen, want het is best wel grof dit spul. Eerst even kijken hoe het dus eruit komt te zien. En ja, dat is het eigenlijk. En daar ga ik nu zo meteen de zaaibak mee vullen. Ik ga dit in ieder geval in de zaaibak doen. Ik maak ook expres niet te veel tegelijkertijd aan. Want ik kan natuurlijk wel gelijk een hele grote bak aanmaken. Maar op deze manier kan ik namelijk de samenstelling van compost, van de zaaigrond, kan ik een beetje aanpassen. Sommige planten hebben namelijk een beetje een andere samenstelling nodig. En nu heb ik daar wat meer controle over. Ik heb dit jaar ook geïnvesteerd in goede labels. En voornamelijk een UV- en waterbestendige stift. Want vorig jaar was namelijk echt alles verdwenen. Door de zon en eigenlijk door het water verdwijnt en verbleekt zeg maar de stift. Dus ik had netjes alles opgeschreven wat was. En uiteindelijk was alles verdwenen en wist ik nog niet wat voor plant ik had. Nu herken ik wel een hele hoop planten. Maar ja, een tomaat is een tomaat. Dus ik kan als het plantje opkomt niet zien welke tomaat daar stond. Ja, en daar is dan weer een probleem op het moment dat je gaat uitplanten. Dus ik had allemaal tomaten op verkeerde plekken ook staan. Ik wist gewoon niet meer welke tomaat wat was. Dus dat is wel heel erg vervelend. Dus ik hoop dat deze stift de oplossing is. En dat het dus nu wel goed gaat. En het weer is trouwens volledig omgeslagen. Het is sinds gisteren grauw en een stuk kouder. Nou moet ik zeggen, net kwam het zonnetje een beetje door. En dan warmt de kas eigenlijk wel heel snel weer op. Maar het was net een klein beetje aan het sneeuwen zelfs. Hey Loki. Hi. Sneeuwblandat ring. Dat is het. Zo heet dat. Ik ga beginnen met wat eigen zaadjes van de tomaten. Ook dat is de eerste keer, dus ik weet helemaal niet of ze het goed gaan doen. Het is wel zo dat dit zaadjes zijn van
zaden die ik alweer van iemand anders heb gekregen. En zij heeft die zaden namelijk ook zelf bewaard. Dus het zou heel goed kunnen dat deze zaden het wel goed gaan doen. Het is altijd wel afwachten of er geen kruisbestuiving heeft plaatsgevonden. Want ze staan hier toch allemaal bij elkaar in mijn tuin. Dus ik hoop dat ze het goed doen en dat ook de vruchten zeg maar goed zijn. Ik ga 2 zaadjes per potje doen. En dan haal ik, als ze alle 2 opkomen, haal ik de zwakkere weg. Ik denk dat dat het beste is. En dan heb ik wat meer hogere kans dat er in ieder geval iets opkomt. En dan heb ik deze kaartjes gemaakt met de labeltjes. Die ga ik er netjes bij zetten. En zo ga ik de hele bak vullen. Wish me luck. Nou, alles is klaar. Alles is gezaaid. En ik ga het binnen zetten. Ik ga nu nog even een bak pakken om er overheen te zetten. Zodat ja, toch een mini kastje ontstaat binnen. Want het kan in de keuken ook nog wel koud zijn. En dan ga ik gelijk gedag tegen je zeggen. Dankjewel weer voor het kijken. Vergeet niet om mee te doen aan de loterij als je dat heel graag wil. Die geldt nog steeds. En zet hier onder de video ik doe mee. Als je wil meedoen, dan ga je een uurtje met mij en Richard video bellen. En dan kan je al je vragen stellen. Dus ik hoop je snel te zien. Hey dan!